ist ein Wild so wie hier draußen. Das ist ein ganzer Wald? Ja, Oder nee? wie das die Handkurs. Dan wordt Nou, het dat denk je, dat denk je hand. Wat is mijn Hey, handbal? dat is mina, dat lijkt als je, dat is mina. Ik heb mina lessons te ver. Het lijkt als je, dat is mina. Je kan met deze tang. Oh, maar Ja. hier. Lessens. Dit lijkt als je zelf. Oh, dit is een elektrische tang. Ja. Nou ja, dan gaan we nog niet te assen. Ik geloof dit is een fender. Oh, nou hier. Een aus. Wat schaust du hier so sehr? Kannst du mir nicht sagen? Ik doe uit Wo assen. sind die Lessons? Du zegt ik zal uit assen. Na, dann du, pass auf. Mein Blickje umfangen. Zal weer een arm oder? Oder wie, Jim, du auch. Oh, dat zie. Wenn nicht vielleicht bist, dann wollen wir gut tut hier. Of een eikjes verrecht zie. Ik dacht wie in de taub. Dan nimm het haakje daar. Ik kan niet herkijken. Je hebt me moeten laden en help me hem al. Oh, wat daar? Ja, hier, wat is hier? Wat is du da? Dit hier kan het zeker. Du Arzt kann nicht. Mensch, wie sind noch mal groß bei der Arbeit? Was ist das? Ah, dat ding kan het zeker. Moet zo schon. Aber, Was muss kijken? hey, dat trekt zijn kuntje op met? Wat niet? Keins karren is zeker. Ja. Hey, dat zandje is van mij zo ingen. Die daar nog, dus alle dat knappen afvieren. Het zandje is mensen, die is een Ja. ganzen dag heel karren is zeker hier. Ja, we hebben iets voor met de Ascha. Dan hast du koken met gebracht? Ja, Ja, met een beetje karren is zeker. we wollen gucken. Ben de schudden daar gaan. Hier, dan draait hij deze elektrische tang. Da haben hier nicht vier, ich kann nicht mehr eine elektrische Säge brauchen. Nou, wat habt ihr dan zich iets aan met de elektrische zeel? Ja, ich dachte, die wollen hier enkel haben, was Hand um vier. Du. Als ik deze alle afbrengen, kan daar gewoon Die ging noch vor. Dan wordt de hand zaten. Kings Cotton is sicker, dort schmeckt so schon.